Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joop optreden van de bluegrass band Johanna's Mountainboys. En, heel bijzonder, JP de Tex is in muzikale maten. En het verhaal van ons clubje, een noemer hoe kambuur van Jayzus. The shadow of a man since you left me, a dark rumor of what I used to be. My happiness is gone, our love is over. The man you knew is just a memory. All this darkness since you left me, darling. Funny how a woman's heart can change so suddenly. Close your eyes, don't look at me, I'm crying. I'm just a shadow of a man I used to be. I gave you my heart and soul, my darling. I hope you would do the same for me. But you took what you could and then you ended. Such heartlessness, such misery. All this darkness since you left me, darling. Funny how a woman's heart can change so suddenly. Close your eyes, don't look at me, I'm crying. I'm just a shadow of a man I used to be. All this darkness since you left me, darling. Funny how a woman's heart can change so suddenly. Close your eyes, don't look at me, I'm crying. I'm just a shadow of a man I used to be. I'm just a shadow of a man I used to be. Ja, wat een lekker begin. Bluegrass, hebben we het net zo vaak in Noardewyn. Maar hier word ik wel heel erg blij van. Johanna en haar muzikanten, Johanna's Mountainboys. We praten straks met ze en we kijken naar wat meer live optredens van deze dame. Ja, die al heel lang op die banjo's hier te spelen. Geweldig, hoor. Goed. We beginnen naar een bijzonder man. Vanaf 1971 is hij al op een paard. Meestal solo, maar een heel produceerwerking. Hij heeft alleen bands spelen. Hij schreeuwt ook boeken. En ik moet zeggen, ja, wat is het? Een beetje J.J. Cale, een beetje Lou Reed. Nee, het is JP den Tex. Live in Noardewyn. There be sound and rhythm and dreams and emotion, sweet tears of joy or tears of rage to feel your song like an ocean. Let the music take you by surprise, surprise. Let the music take you by surprise. Let it roll over you, let it capture your heart till you're born again and realize. Let there be sound. frustration
dark clouds and fire, strong winds, a wild desire, plus the sweet tinge of nostalgia at the far end of each trail. Sound and rhythm, let there be sound and rhythm and dreams and emotion. Let the music take you by surprise, surprise. Let the music take you by surprise. Let it roll over you, let it capture your heart till you're born again and realize. Let the music take you by surprise, surprise. Let the music take you by surprise. Let it roll over you, let it capture your heart till you're born again and realize. Let there be sound. Let there be sound and rhythm, yeah. Let there be sound and rhythm. Oh, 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 sound and rhythm. Let there be sound and rhythm. Plus the sweet tinge of nostalgia at the far end of each trail. Oldschool, maar dat is ik dan met een heel soort respect. J.P. Den Tex. Hij gaat op een paard met verschillende vaststellingen. Zijn boek komt in kwart nek uit. Wordt ik presenteren trouwens in Amsterdam. Daar kist ik bijwijzen. Daar zul hij net alleen een spelen, maar waar die ik heel goed in is het vertellen van verhalen. Met name Amerikaan en Indiaan, de rock and roll en alles wat er maar bij komt te zien. Er is ook een mooi verhaal over Cambuur te vertellen. Ja, het gaat even net over de sport, ja, maar wel over Jay Visser, oftewel Jayzus. Dat is zijn artiestennaam. Hij is de studio in Douk en die had een, ja, wat is het? R&B, soul-achtig nummer maken voor ons clubje. Cambuur dus. Met goedkeuring van Ricky en Anneke van Dauma. Goed, reden genoeg om dit nummer eens even naar voren te halen en natuurlijk Jay Visser te vragen hoe dat zit met ons clubje. B-boy for life. En dit is mijn levenspad. Dit ben ik. En we hebben ons schip en het leidt aan de single. En we hebben ons clubje in het blauw en het geel. Yes, ik ben Jay. Jullie kennen me ook als Jayzus. Ik heb een nieuw nummer gemaakt, Ons Clubje. Dat is nu ook te streamen op Spotify, onder andere Apple Music. Het is echt viraal aan het gaan op TikTok. Ja, ik heb het nummer gemaakt. Ik ben een gewone jongen uit Leeuwarden. En ik dacht van, een nieuw stadion, daar hoort ook een nieuw nummer bij natuurlijk. Dus toen ben ik losgegaan met de creativiteit. En zo zijn we tot het nummer gekomen, Ons Clubje. Onze club waarvoor je gaat. Voor deze club sta je altijd weer paraat. We steunen geel, we steunen blauw. Dat zijn de kleuren waar ik zoveel van hou. Ja, wij zijn trots op wie wij zijn. Onze trots, nee die krijgen, zijn niet klein. We zijn te sterk, ook voor de rel. Ik heet u welkom, dit is onze hel. Ik ben opgegroeid in Bulgaard. Daar ben ik geboren, zeg maar. Toen ben ik verhuisd naar Kammergeburen. En toen daarna ben ik weer verhuisd naar Vrijswijk. En van Vrijswijk ben ik weer teruggegaan in Bulgaard. En ik woon nu inmiddels in Nijloon. Dus ik ben eigenlijk een beetje een allrounder. Maar wel een echte Leeuwarder dus. Een echte Leeuwarder, ja. Dit is de club waar het allemaal om draait.
kom uit de 80's. Ik ben van 88. Ik ben bijna 37, dus ik ben daar ook mee opgegroeid natuurlijk. Ik heb ook een oudere broer. Die is nu 40, dus die draaide ook die muziek wel. En mensen om me heen natuurlijk. Ik break dan zelf ook al 25 jaar. Doe ik nog steeds. En ja, dus muziek is gewoon mijn leven. Staat ook op mijn arm, hè. B-boy for life betekent, b-boy is breakboy. Is ontstaan in New York, de Bronx. Heel lang geleden. Ja, en breakdance is echt mijn ding. Dat is, toen ik 12 jaar oud was, ben ik al mee begonnen. En toen ben ik geïnfecteerd door het virus. Het breakvirus. En toen ben ik sinds de dag van vandaag alleen maar doorgegaan. Henk de Jong die heeft een visie. We gaan weer naar de Eredivisie. Henk is een strijder en dat weten we allemaal. Ons club is eigenlijk een best bijzonder verhaal. Kijk, ik ben een doodnormale jongen. Ik kom uit Leeuwarden. Dus ik ben ook gewoon een inwoner hier. Maar ik dacht van een nieuw stadion, nieuwe muziek. En toen ben ik eigenlijk een beetje bezig gaan met nadenken van oké, maar wat zou er passen bij het nieuwe stadion? Toen ging ik ook luisteren naar van wat is de muziek die ze op dit moment afspelen. Nou, dat is sowieso niet te vergeten. Dikke shout-out naar de enige echte Ricky van Dalen. Jullie kennen hem ook wel van het nummertje Genot. En Anneke Dauma van, nou ja, ik hoef niet veel te zeggen, mogen jullie zelf lekker invullen. Ja, hun zijn toch wel mijn inspiratiebronnen geweest om tot dit nummer te komen. Dus toen ik het nummer ging maken, ik had al een soort van een preview gemaakt. Toen heb ik Ricky via Facebook gebeld. Ik zeg, hey Ricky. Hij zei, ja, wie is dit? Ik zeg, ja, met Jay. Ik zei, ik heb een nieuw nummer gemaakt, man. En jij bent toch wel mijn inspiratie geweest om dit nummer te maken. Want ik wil graag weten wat jij ervan vindt. En toen heeft hij dat nummer beluisterd, voordat het is uitgekomen op Spotify. En toen zei hij gelijk, ja, ik ben verkocht. Het is echt een hartstikke leuk nummer. En toen zei ik ook van, misschien is het een goed idee als we een keer gaan afspreken, man. En toen zijn we dus de studio ingedoken. Dus er komen waarschijnlijk nog een heleboel leuke dingen aan. En ja, meer kan ik daarover niet vertellen. Alleen, ja, het nummertje is gewoon uit liefde ontstaan voor onze club. Teams to the woods and cleared enough to keep all the debts on time. Back before they tore up the railroad line. Before the big trucks and the highway. The world came down those tracks in my day. Different in my pride. Back before they tore up the railroad line.
horses and one was mine. Back before they tore up the railroad line. One day all of the timber's gone, and when profit dies, it don't take long to board the station and take the signs. They tear out all of the railroad line before the big trucks and the highway. The world came down those tracks in my day. Life was a little different in my prime. Back before they tore up the railroad line. Back before they tore up the railroad line. Ja, ik wil je persoonlijk wel weer blij van. Bluegrass, we hadden net zo heel vaak in de studio. Maar ja, je dit al jaren met zo'n zeilskip. Prachtig nog in je microfoon, dan heb je de sfeer voor te pakken. Bij complete festivals bij het leeft nog steeds. En ik ga even tussen hun instaan. Mag ik nog met die bijnaam beginnen? mei Johanna of net Johanna? Ja, zo wie dat vroeger altijd, hè? Ja, je wordt wat ouder, dus dan... Ja, dat vroeger wel wat. Toch even, want hoe lang spelen ze al? Ik speel hier echt wel, nou, wat ik wel 24 hier. Ik ken die net al. Je kent me net hoor. Nee. Zo is het. Stel even de groep voor. Nou, dit is Johannes Mountainboys. Ja. En dit is Laura Terbeek en Hans Kelderhuis, Wopke van der Veen. En Hendrik Luurtsema. Ja. En ik ben Johanna. Ja, mooi, dat is de best. Mooi dat Jim er bent in ieder geval. Jim bestaat nog net hier zo heel lang, hè? Nee, kijk, Orlier. Ja. Vliegen hier op Noorderzon hier we eerst optreden. En sindsdien ben we wat actief op verschillende podia in het, voornamelijk in het noorden. Hij komt uit Duitsland west, ben ik een mooie trip geven. Nou, zulke dingen hebben we wat bijeen. Is bluegrass, word je hem bindt of kon je hem elkaar al op een oren manier? Ja, eigenlijk de bluegrass wat. En dat die eigenlijk de picking parties. Hè. Dan komt binnen kwam en geeft wat bluegrass festjes, geeft mij z'n allen spelen. Ja, zo ben je een beetje binnen kwam. Ja. En hoe lang speel je al bluegrass? Ik al zo lang? Oorlier. Wat weet je voor? Want er komt net oren zien dat vrienden hier begonnen is. Nee, ik zie eerst op de drumstel. Ja. En toen, en toen ging de knie en toen dacht ik, nou maak wat oors met leven. Maak wat oor, hè? Ja. Nee, een grapje, maar... En een beetje de zwierpendroer van een vrouw spelen. Nee, maar wat wie de... Ja. En nou dat drumstel eruit, of doe eruit. Ja, joh, dat haast dan. Ja. Hartstikke mooi. Nee, waarom die omslag? Gewoon woest wat nice? Ja, ik ben heel kort bij Johanna en dus altijd al een beetje bij de bluegrass. Ja. En... we zijn ik maar dat een keer met je beiden spelen, nou, dat maakt ik eens. Ja. En de muziek is hartstikke mooi, hè, dus. En dan komt er best zo'n prachtig instrument in. Ja. Het is veel slag, maar... Ja. Doe al lang bluegrass of net? Een jaar of 15. Ja, ik ben Groninger. Fries, dat gaat me niet zo makkelijk. Nou, door Antwerpen, dus er komt wat er komt reactie. Ja, een jaar of 15, 16, zoiets. En dit instrument, al lang met dit instrument bezig? 2 jaartjes daarvoor. En ik heb eigenlijk de mandoline, toen heb ik uitgevonden... Dit is een bluegrass mandoline. Ja. En ik speelde wel mandoline, maar dan een beetje een ander type. En ik kwam erachter dat bluegrass eigenlijk wel een hele leuke stijl is om je mandoline voor te gebruiken. Ja. Ik had het wel vaker gehoord, maar daar is mijn enthousiasme eigenlijk door ontstaan. Doordat ik met die mandoline begon. En, Ik snap het wel, qua geluid, je hebt de bas en die andere instrumenten. Dit is iets hoger qua klank vaak. Ja. Wat scherper ook. Ja, dat klopt. Je zit er wat in de hogere frequenties. En het is, weet je, elke instrument heeft zijn rol in de band. En ik denk de mandoline, die hoort er... Ja, die hoort erbij. Ja, vind ik ook, ja. De viool, hè? Ja. Ik ben eerst klassiek begonnen. En op een gegeven moment de omschakeling proberen te maken. Van Bach en Mozart naar bluegrass. Ja. Kleine stap van Bach naar bluegrass. Nou, was nog wel even pittig. Is het technisch een heel oor verhaal, dan ik?
Ja, voor mij wel. Ja, voor iedereen, denk ik. Dat is, Oortempo, oorritme misschien? Ja, ritmes en die doe je voornamelijk met je rechterhand. Dat is, de nootjes die kun je wel vinden, maar het ritme en de shuffles met je rechterhand, dat is met de strijkstok, zeg maar, dat was nog wel heel ingewikkeld om dat onder de knie te krijgen. Is de muziek afwisselend genoeg voor jou om het spannend te horen? Nou ja, we proberen zoveel mogelijk verschillende liedjes uit te zoeken. De snelle uptempo liedjes, maar ook de langzame liedjes waar dan die mooie tonen weer in voorkomen. Nou ja, als klassiek wend bist, dan ben ik de afwisseling vaak wend. Ja, zeker. Dat, Wilt het ook voor de gitaar? Als dat voor de gitaar hield. Nou, het is voor mij al snel afwisselend genoeg. Want ik speel hier nog net zo heel erg lang gitaar. Ik ben, kijk, als Wopke ooit achter de drumstel begon. Ja. En toen via de mandoline naar de gitaar, bij de gitaar uitkwam. Ja. En, ik had het gevoel dat het eindigt met de blokfluit vast. Nou, als het een beetje maar zit, daar is het ooit vroeger mij begonnen. Dus... Bejaardenhoes aan mijn blokfluit. Ja, dat zou hartstikke mooi wezen. Ja. Bluegrass op de blokfluit. Nou, mooi, ik ken het toch net. Ja. Maar heerlijk instrument. En dat jet ik bij de bluegrass. Absoluut. Ja, mooi grientje, oerel achter. Ja. Okay. Mooi. Ja, en dan dit. Prachtig nog. Hoe lang is deze al? Dit zag ik sinds november vorig jaar. Kijk nog vooruit. Wat dit er al in mooi nij en fres. Ja, daarom. Dus je wil wel iemand anders, hè. Ja. We moesten eigenlijk naar je keukens hè. Maar ik zei, ik had al deze banjo die op Marktplaats. Ja, dit tekent het leven van een muzikant. Wordt het een nieuwe magnetron of... Keuze is makkelijk. Ja. Je spelen bekende noemers, noemers die al bekend binnen. Doe je met eigen werk of is het voornamelijk covers? Nee, we hebben geen eigen werk. We bewonderen een aantal bluegrassmuzikanten, Amerikaanse bluegrassmuzikanten, vooral. Neem ze op in naam. Lonesome River Band, met Sammy Sheeler op de banjo. En de Gibson Brothers, met Eric Gibson op de banjo. Echt fantastisch. En de Johnson Mountainboys, echt weer. Dan dat en draaien weer om. Dat is mooi even zingen wel. Vinden we fantastisch. En dan willen we graag spelen. En die meesten die komen hier ook net zo vaak. Zo ook Amerikaanse sterren. Dus ja, de meesten denken, hey, het is leuk. Dan kunnen ze altijd een keer welkomen bij een concert van ons. Bij nog een x. Wat ben je plan verder? Ja, speel je dus? Speel je aan het leven. En mooie tijd met elkaar. En we hadden dan wat optreden staan. En ooit hier hebben we een mooi vooruitzicht. Dan gaan we naar Noardewyn. Ja, en er komt nog een oorfeestje. Hier is het ook weer een concert of zo? Ja, het ben een feestje. Ja, dat vind ik nog ergens reclame voor mij? Ja, www.johannesmountainboys.nl. En we hebben een Facebookpagina. En heb ik Instagram. Ik weet het net. Maar wie weet ooit. Ja. Dat is de reclame. Ja. Ik leed je me dan net gaan, want je mag nog even spelen. Ja, fantastisch. Bluegrass in Noardewyn. Met Johannes Mountainboys. Ja, zoek vooral even op internet op verschillende paugen. Platforms en wat dan ook. Maar dit is het. Live in Noardewyn. Sunset glow just for a cause you ought to know, for it's true life. I can't forget all of my sorrows. You'll soon regret. You promised me love that was true. I'm sorry to say I believe in you, for it's all turned out just like a dream, leaving me so sad in the world it seems. There are dishes to wash and a house to clean. There's washing to do. Lord, it seems so mean. There's a million words I can't explain. Think of this girl before you change your name.
story is sad, but it's a true life. Ja, bloed lekker, ja, bluegrass. Alweer een tijdje net in Noardewyn dus, maar met Johanna's Mountainboys. Ja, maar daar wordt mijn muziekhart er wel best warm van. Goed, we zeggen hem al even aan het begin van het programma hoe goede muziek sprutsen trouwens. JP de tekst, ja, dat een goede muzikant met mijn naam. Hij had 2 verhalen te vertellen en een muzikaal verhaal. Zo'n 1971 al trouwens. Hij stiet hem in een listje, dus ik denk, als ik hem nog eens uitnodigen kan, dan leek hem alsjeblieft naar jou het komende video dan. JP de tekst, mooi dat je er bent, welkom. Ja, leuk om hier te zijn weer. Het is 14 jaar geleden of zo dat ik hier voor het laatst was. Ik ben blij dat je er weer eens bent. Ja, goed zo. Stel even de band voor. Michiel Jansen op gitaar. Ja. Harm Wijntjes op de contrabas. Ja. Marius Bos op de accordeon. Ja, ik durf het bijna niet te vragen. Je zal het rekensommetje vast niet hebben genomen. Maar hoeveel muziekervaring zit hier ongeveer? Nee, ik zou het niet willen tellen. Maar zo'n beetje... dik over de 100. Maal 4 of zo. Ja, zoiets. Hoe is het met jou? Ja, prima. Ja, still going strong, hè? Even afkloppen, hout. Ja, is goed. Maar ik ben nog steeds druk. Ja. Dus, en gemotiveerd ook om mooie dingen te doen. Dat is het hem, hè? Prikkelt het je nog? Beweegt het je nog? Nou ja, ik maak natuurlijk al 25 jaar albums de hele tijd. Sowieso eigen liedjes, Engelstalig meestal. Maar ook met een verhaal erin. En dus dat de liedjes verbonden worden door een mooie story. En je kan de liedjes ook afzonderlijk mooi beluisteren. Dat maakt helemaal niet uit. Dat doet iedereen natuurlijk wel op Spotify. Maar ik vind het mooi om bij een optreden dat verhaal van die liedjes ook te vertellen. En daar met deze de 3 muzikanten, zijn we daar de laatste tijd mee bezig om dat echt aan te pakken nu. Met een aantal shows. Dan doen we 1 album. Zoals bijvoorbeeld mijn laatste album, The Starlight Adventure, uit 2022. En dan in kleine theaters en clubs met stoeltjes ook het verhaal vertellen. Dus, en dat is toch een hele aparte beleving. En het slaat enorm in. Ja, mensen wel weer verhalen horen, hè? Ja, storytelling. En eigenlijk had ik er al eerder mee kunnen beginnen, maar ik was altijd nog zoeken. Ik heb natuurlijk in het theater ook wel met Kees Prins en Paul de Munnik gestaan. Daar heb ik ook de skill een beetje geleerd om het publiek ook met een mooi verhaal te vermaken. Maar nu ben ik er helemaal aan verslaafd aan het raken. Ja. Die plaat, wat is het verhaal daarvan? Nou, dat zou te lang voeren. Maar het gaat in feite, speelt het in het begin van de 90e jaren van de Starlight Adventure. Dat een zwarte Amerikaanse gast uit New Orleans, die de zoon is van een operazangeres. En die operazangeres die is altijd bezig met Europese cultuur. En daarom is die zwarte man ook geïnteresseerd geraakt, helemaal wauws eigenlijk, van Europese cultuur. Dus ergens na de val van de Berlijnse muur gaat hij naar Europa. Want dat is voor hem, zoals Amerika voor ons te gek is voor hem Europa. En het Walhalla bijna. Ja, en hij heeft ook zoiets van Berlijn of Moskou, want dat was toen nog een leuke stad. En hij is helemaal geïntrigeerd daardoor. En dan krijgen we richting een klein circusje op en krijg je een heel mooi liefdesverhaal. Maar goed, 2 sets van 40 minuten. Dus ik ga niet alles verklappen. Maar het is een spannend verhaal. En met mooie muziek. En het tweede verhaal waarvoor je hier bent is 25 jaar bij elkaar halen door een cd en een boek die binnenkort uitkomt. Hè? Ja, nou 25 jaar geleden maakte ik met een aantal ook hele goede muzikanten, andere muzikanten, een LP en een cd die heet Hotel Yankee Tango. Geproduceerd door Jacques Bico, die nu in de Analogs zit of zat. Maar een hele mooie plaat, kreeg ook geweldige recensies. En dat was ook weer zo'n verhaal over een Indiaan. Een Indiaan die in Mexico ongeveer Amerika, tussen Mexico en Amerika in geboren is. Helemaal nieuwsgierig is, de stad in gaat. En dan uiteindelijk in Amsterdam terechtkomt. En het was eigenlijk een beetje een trucje, omdat ik zelf altijd overal een vreemdeling me voel een beetje. Altijd een beetje een buitenbeentje. Dacht ik, ga ik mezelf
eindelijk integreren door als Indiaan, als vreemdeling, eindelijk thuis te komen in mijn eigen stad, weet je wel. Nou, dat was het verhaal. En toen heb ik daar in de publiciteit een boek bij beloofd. Van, ik schrijf er ook wel even een mooi boek bij. Komt eraan. Ja, precies. Nou, heeft dus 25 jaar geduurd. Nou ja, belofte maakt schuld, maar je vult hem wel in. Ja, precies. En de plaat is nou dus 25 jaar oud. En toen zei mijn manager, die zei van, nou, als je het nou niet doet, dan is het ook niet leuk meer. Want dit is, dus nou heb ik hem ook deze winter afgeschreven. Oké, want het moest toch echt afgeschreven worden? Ja, nou ja, ik had het verhaal wel in mijn hoofd. Maar om het echt mooi, op te schrijven en om ook weer te schrappen. En het aan andere mensen te laten lezen die dan ook zeggen, dit moet je schrappen. En om het mooi stijlvol uit te voeren, dan ben je toch nog wel heel veel tijd kwijt. Maar ik ben blij dat het er is. En hij is klaar. En hij wordt gepresenteerd. Wanneer? Donderdag 18 september in Kapitein Zeppos. Dat is een beroemd café met een mooi bovenzaaltje in Amsterdam. Dus daar gaan we die platen unplugged spelen en een verhaal vertellen natuurlijk. Ja, dus daar verheug ik me al op. En waarschijnlijk gaan we met deze show, met die andere gaan we al door het land. De Starlight Adventure. Maar met deze show zullen we ook in de komende jaren te zien zijn door het land. Yankee Tango. Blijf verhalen vertellen, fantastisch. Ik in uw uitsturing. Ik ben blij dat hij en zijn maten er binnen. Een boek dus, een cd, een tournee. Misschien wel met beide verhalen. En waar weet brengt het hem ook nog in Friesland. Ik hoop het persoonlijk wel, want dan ben ik er zeker bij. Hij is Joert de gast, bij u in Noardewyn. Jij bent het Dex live in Noardewyn. He will show no regret. He's an aristocrat, a believer in Stendhal's revival. He promotes la polar, le rouge et le noir, always pushing you to the next level. He's ahead of the curve, almost eager to serve, though not all of his actions are rightful. He'll stand up for the poor and the needy for sure, yet his mood might turn weary and spiteful. He's a dancer in the dark, he's a stranger in the wings, he's the passion that flows through your veins. He's the skipper of your dreams, though he doesn't care it seems, and he only shows up when it rains. Yes, he only shows up when it rains. He lives down in my soul, like a fox in a hole. He's patient and cunning and clever. I wouldn't call him a friend, yet without him I hurt, 'cause we're sharing a vehicle forever. He's a dancer in the dark, he's a stranger in the winds, he's the passion that flows through my veins. He's the skipper of my dreams, yet he doesn't care it seems, and he only shows up when it rains. Yes, he only shows up when it rains.
skipper of your dreams, though he doesn't care it seems, and he only shows up when it rains. Yes, he only shows up when it rains. Een tournee dus, mijn mooie verhaal. En een boek, mijn nog mooier verhaal dus. Hij had het er maar druk mee. En dat voor deze, ja, ik neem het maar even, old school muzikant. Essie muzikale maat natuurlijk. 1971 is dit zijn eerste album. Daar wie nog bij een band overigens. En daarna had hij nog een heel soort solo-work dien. JP Dentex. We krijgen nog een live nummer van deze man. Ik zeg alvast bedankt voor het zien. Dit wie in ieder geval Noardewyn op televisie. Op de radio ben we er alle werkdagen. En we zitten onder andere op YouTube, TikTok, Instagram en Facebook. Nog één keer. JP Dentex. Live in Noardewyn. Picking up the pieces. Picking up the pieces. Words keep pouring out of me with stuff of fun comical. Shadows from a rigid past come alive in me at last. As every secret must be told before true freedom can unfold. One shall be only mine to hold in moments everlasting. Cold, so cold, ignore it and be bold. Cold, so cold, the center will not hold. Tomorrow at breakfast I'll be gone, picking up the pieces. Picking up the pieces. Picking up the pieces. Laissez les mauvais temps rouler while I'm picking up the pieces. There's no evil, says my love. We're basically just animals. Let the monkey in, wise up. Your gospel's sanctimonious. That's how she fools the curse of time. Makes happiness an awkward crime. I'm looking at her so sublime in moments everlasting. Cold, so cold, ignore it and be bold. Cold, so cold, the center will not hold. Tomorrow at breakfast I'll be gone, picking up the pieces. Cold, so cold, ignore it and be bold. Cold, so cold, the center will not hold. Tomorrow at breakfast I'll be gone, picking up the pieces. Cold, so cold, just play that game I'm told. Cold, so cold, the future will not hold. Tomorrow at breakfast I'll be gone, picking up the pieces. Picking up the pieces. Picking up the pieces. Welcome to the blues. Laissez les mauvais temps rouler
black as the rustle of the falling rain. When you got nowhere to go, nowhere to go. Black as the magic of that Steinway Grand. And all the things we don't know. Black is the rhythm that good music needs. It makes you feel brand new. Black is the color of my true love's eyes. Beyond that sky of blue, black is a mystery as close to my soul as the morning light. Black is the blues in the night. Na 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 night. In the night. Black is the color of my favorite suit. Though I can only wear it when I'm feeling good. Black is my shadow, my dream spinning guide. Without it, there'd be nothing, there wouldn't be no light. Give me light. Na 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 na. Give me love. Black is a mystery as close to my soul as the morning light. Black is the blues in the night. Na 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 na. In the night. In the night. Na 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 na. In the black and lonely night. Well, I motored into Houston, a town I'd seen before. I thought of an old army pal of 1,000 days or more. I found him on a FIA ward just looking mighty low.
at the far end of a long, long trip, not many miles to go. When I told him the Carolina hills were calling back to me, he said, I think I told you once I was born in Tennessee. And if I could see those hills one time, I'd die more easily. So he took my hand and he bowed his head, and this is what he said to me. Take me with you to the mountains, won't you please? Let me walk the Blue Ridge, let me count 1,000,000 trees. Houston ain't no place to die, and I'll be satisfied if I walk a little closer to the sky in the mountains, won't you please? Well, a pardon from a VA ward just ain't so easy one. But a good old friend and doctor there, he said it could be done. In a little while we were on our way underneath the Texas sun. But we both knew in a day or two his race would be run. So we talked a while and he slept a while, and I drove with all I had. Right outside Atlanta though, he got looking bad. Just keep right on trucking, we'll make it now, he said. But when the Blue Ridge Mountains came inside, the corpse was all I had. Take me with you to the mountains, won't you please? Let me walk the Blue Ridge, let me count 1,000,000 trees. Houston ain't no place to die, and I'll be satisfied if I walk a little closer to the sky in the mountains, won't you please? There are songs that are not sung and words that are not read, but the lines that rhyme that are out of time still echo in my head. And I just have to ease my mind with the last words that he said, that dying in your footsteps sure beats that Houston bed. Take me with you to the mountains, won't you please? Let me walk the Blue Ridge, let me count 1,000,000 trees. Houston ain't no place to die, and I'll be satisfied if I walk a little closer to